Goedendag dames en heren. Welkom bij een nieuwe aflevering van Label Vlogs. Mijn naam is Michiel en vandaag sta ik hier zo voor het Sporthalle Zuid, waar de belangrijke wedstrijd gespeeld zal worden. Namelijk de finale van Eredivisie zaalvoetbal. Die wedstrijd gaat tussen ASV Label en het Knooppunt. Het zal een hele spannende wedstrijd gaan worden, want wie er vandaag wint, die wordt gewoon landskampioen. En ja, beide teams zitten vol met spanning. Dus het moet wel goed gaan komen vandaag. Hier moet het allemaal gaan gebeuren straks. Dus we gaan even naar binnen en dan gaan we lekker een kijkje nemen. Ik heb jullie al gezegd van been there, done that. Nee. Zo'n finale, het is gewoon heerlijk dat je dit mag meemaken. Dit is geen Lego shirt, dit is mijn shirt. Met dit shirt ben ik kampioen geworden van de Eredivisie. Boris Vera's. Snap je? Dus, zo creëer je herinneringen. Alvast maar. Dit shirt. Je herkent hem wel, AOC. Of een lager, ja. Snap je wat ik bedoel? Ik ga nog even verder. Dit shirt, AOC. Kampioen, eerste divisie. Daarom speel je nou Eredivisie. Applaus. Ja. En dit is jullie shirt, boys. Er staat nog niks op. Jullie kunnen hem zelf beschrijven. Dat is vandaag de bedoeling dat jullie je eigen shirt straks mee naar huis nemen. En sommigen hebben er misschien al één. Kijk naar Said, Yous, ik weet niet, misschien Dian. Maar vandaag kan je je eigen shirt mee naar huis nemen. Het strijden wat je hebt gedaan het hele seizoen, kan je uitdrukken in deze. Yes boys, jullie weten wat jullie te doen staan. Ik sta nu op een veld waar het straks gespeeld gaat worden. Om 6 uur zal hier afgetrapt worden. Ja, de finale wedstrijd. ASV Label tegen het Knooppunt. Het is nu nog heel rustig hier. Maar straks zal het toch heel erg vol hier gaan worden. Ik hoop op een uitverkochte zaal. Ik ga ervan uit dat het uitverkocht is. Maar voor nu is het nog lekker rustig. Zijn ze alles aan het opzetten voor straks. De selectie van ASV Label is zojuist het veld opgekomen. Ze zijn nu bezig met de warming op. Je kunt het zien. Ze lijken er wel klaar voor. Er zijn een heleboel aan het klaarzetten hier. De selectie van Knooppunt komt nu ook langzamerhand het veld op. Zij staat er dus ook met de warming op. Het loopt daar aardig voor de Sporthalle Zuid. Dus het gaat wel heel erg druk worden. Supporters van Knooppunt, supporters van Label. We zijn er allemaal. Dus het wordt wat. Ik loop nu de zaal in. De spelers zijn nog steeds bezig met de warming up. De supporters stromen binnen. De selectie van ASV Label keert weer terug naar de kleedkamer, waar ze zich kunnen klaarmaken voor de wedstrijd. Ja.
ding, man. Nu ding, man. De wedstrijd zou over een minuut of 10 gaan beginnen. En iedereen wacht geduldig af. Zodat de spelers op het veld komen. Spelers van ASV Lebo en Kropen komen nu het veld op. Over enkele minuten zal ASV Lebo of Knooppunt de wedstrijd gaan aftrappen. Dan het ASV Lebo met de bal begint. En het is begonnen. De finale van Eredivisie Zaalvoetbal 2015-2016. ASV Lebo tegen het Knooppunt. Zojuist een timeout aangevraagd door Knooppunt. Met nog 5 minuten te spelen in de eerste helft staat ASV Lebo met 1-0 voor. Thank you.
eerste helft is zojuist afgelopen. AS Gelibo staat met 1-0 voor, wat helemaal goed is. De tweede helft gaat over enkele minuten beginnen. En ja, AS Gelibo moet dus nu gewoon de tweede helft goed uitspelen. En dan zijn ze kampioen van Nederland. Laten we het duimen. En ik heb alle vertrouwen in dat het goed gaat komen. De tweede helft is zojuist begonnen en AS Verlebo neemt nu een corner. Bye.
Ik heb het jammer genoeg niet kunnen filmen. Maar zoals je ziet, 3-2 voor ASV Lebo. Van de verlenging is juist afgelopen. ASV Lebo staat met 3-2 voor. De tweede helft van de verlenging gaat nu dus beginnen. Als ASV Lebo dit volhoudt of de score uitbreidt, zijn ze gewoon kampioen van Nederland. De helft van de verlenging is ook zojuist afgelopen. Dat betekent dat ze nu dus penalty zullen gaan nemen. En het gaat dus heel spannend worden.
Dribbelen. En dan doen we spelers van Kampioen van Nederland, Rainbow Amsterdam.